In het gebouw van de Omroep Friesland vond de meeting plak. Een curieuze happening dat Friesland zien hoe de Maltese minister ziet. Vol met vragen en kritiek op de houding van Bonici, die het geen afstand neemt van de uitspraken van de directeur. En dat bleef Joet extra. I believe that a person has the right to say that in Malta things are going haywire. At the same time, another person has all the right to say that it is not true that things are going haywire. That is an issue of freedom of expression. Al wat er hem zijn waard, hij boerde net. Tjeerd van Beckham, directeur van LF 2018, beziekt het nog eens een keer. I wish you go home and go to the foundation and tell the foundation, make a statement. Make a bridge to our European family. De bregen waard net bouwt in de discussie. De partijen bleunen tjenoen elkaar steen. De frustraties van de deputaire en de directeur van LF 2018. Want nou dat shut het er net goed uit. Wat ik heel wichtig vind is dat deze minister mij kregen het hoe het hier in Friesland werken. Wij hingen al eeuwen aan het begrip vrijheid. Op Malta gaat het oors. Dat leek aan goed voor boppen. Dat betekent dat de culturele projecten gewoon doorgaan. Maar dat wij als directie, als management niet meer naar Malta gaan. Dus niet naar de afsluiting, zij niet bij onze afsluiting. Want wij gaan dit statement wel stevig overeind houden. Maar waar weet, neemt de minister wat mee naar Malta en komen er dus een paar pijlers te staan voor een bregen. So it means you will, when you are back in Malta, you will try to bring both organizations together again. Of course, we are brothers. We are European brothers. We are doing things together. We share the same values, and we want to keep strengthening them.